was allemaal heel rustig, maar ik weet het klinkt misschien wat raar. Maar na de eerste 3 of 4 bestelde ik me een dienblaadje. En na de laatste 5 of 6 ging ik over op de Jägerfles. Ik dacht het ging best, maar wat bleek dus niet. En ineens sloeg ik door op mijn reden. Oh nee, oh nee. Weet niet meer hoe ik hier ga, of hoe ik mijn beer heb staan. Weet niet meer hoe ik hier ga, maar dat maakt niet uit, dat maakt niet uit. Dan ga ik toch even door en blijf ik weer wie zijn laatste oor. Ik houd mijn ogen niet meer open en ik kan zelfs springend gaan slopen. Op eens heb ik het heel erg fris en stoon ik met een open rit. Tegen die route sassen zie we vanmorgen nog gewassen. Oh nee. Weet niet meer hoe ik hier ga, of hoe ik mijn beer heb staan. Weet niet meer hoe ik hier ga, maar dat maakt niet uit, dat maakt niet uit. Niet meer hoe ik hier ga, of hoe ik mijn beer heb staan. Weet niet meer hoe ik hier ga, maar dat maakt niet uit, dat maakt niet uit. Weet niet meer hoe ik hier ga, of hoe ik mijn beer heb staan. Weet niet meer hoe ik hier ga, maar dat maakt niet uit, dat maakt niet uit. Weet niet meer hoe ik hier ga, of hoe ik mijn beer heb staan. Ik weet niet meer hoe ik ben of wie gebeurt me volgende week.